gaan hier op safari. Blink helemaal niet zo. Meteen bij de ingang ligt al een krokodil. De luipaarden en wat we serieus nog hebben gezien. Die hoort. Daar zie je de tweede krokodil. Wat is dat? Een beetje op Puma. Een hele donkere rivier. Ik heb al 1 keer mijn hoofd gestoten, hè. Het is een woondierpark. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Hallo allemaal. Hallo allemaal. Goedemorgen. Het is heel erg vroeg. Ja, heel erg vroeg hè. Het is 5 uur 's ochtends. En we zitten al sinds 3 uur in de auto. Want we zijn nu bij Yala International Park. Ja, en dan was het 2 uurtjes rijden vanaf Elle tot Yala. En we gaan hier op safari. Ja. En we zijn zo vroeg vertrokken eigenlijk omdat het dan bij zonsopgang kan. En omdat het regenseizoen is, dan is het meestal 's morgens goed weer en 's avonds regent het. Dus is dit de beste optie. Dat denk ik ook wel, ja. Ja, en eigenlijk best wel gek hè, want normaal als je aan een safari denkt, dan denk je aan Afrika. Maar we gaan het nu in Sri Lanka doen. Ja, ik ben benieuwd. Ik ben ook benieuwd. Het zou een privé-tour moeten zijn, maar we zijn er niet heel erg zeker van of dat zo is. Daar staat onze auto al op ons te wachten. En ja, ik denk dat we eens een kijkje gaan nemen, toch? Ja. Ja, er zit hier handenboog in. Ja. Dat is goed, want dan kun je veel zien. Ja. Nou, we moeten nu even wachten, want hij is even, de chauffeur is even de entreeprijs betalen. Maar de entree kost 26.000 roepie. En als je in de jeep naar binnen wil, dan kost je dat ook nog eens 45 euro. Even sprayen hè? Ja, dat is echt van Ja, heel veel. Ik heb me helemaal ingesmeerd, maar ik heb nog het idee dat ze op me afkomen. Ik blink helemaal van die zooi. Dat een beetje helpt. We zijn in ieder geval niet de enige hè? Nee, we staan in de rij. Ja, ik denk dat we nog even moeten wachten totdat de poorten open gaan van het Nationaal Park. En dan kunnen we naar binnen gaan. Maar dat is wel mooi om te zien. Daarachter is de zonsopgang. En daarboven staat de volle maan. Nou, we gaan naar binnen. Om 6 uur openen de deuren. Hè? Dus er is een hele rij voor de deur. Ik ben benieuwd. En onze chauffeur zei al, het eerste uur ga ik echt mijn best doen om alle speciale dieren te vinden. Dus ik ben benieuwd. De zon komt net op. Nou, dat is nog eens een binnenkomen. Meteen bij de ingang ligt al een krokodil. Deze bubbels zijn niet normaal. We zitten helemaal achterin en we zitten op het hoogste van iedereen. We worden helemaal door elkaar geschud. We zijn nog geen 5 minuten binnen. We hebben al wel best wel wat dieren gezien. Bij de ingang stonden een paar waterbuffels. We hebben koeien gezien. We hebben een krokodil zien liggen. En wat we serieus ook hebben gezien, een kip.
Een verdwaalde kip liep er opeens ergens rond. Heel apart. Daar word je een beetje zeeziek van. We zijn nu ongeveer een half uur tot 3 kwartier verder. We hebben eigenlijk niks meer gezien. Ook de chauffeur is heel goed naar links en naar rechts gaan kijken of we wat kunnen spotten. Maar het is best wel moeilijk. Hij zei wel het eerste uur gaat hij flink doorrijden om naar speciale plekken te gaan waar vaker luipaarden of misschien wel olifanten zitten. Maar nog geen succes. Er zit een waterbuffel. Met de badderen. Nou, het eerste wat we tegenkomen. Ja, het tweede. Oh ja, de krokodil inderdaad. Die horens. Wow. Daar zie je de tweede krokodil. Hij is aan het wachten tot de visjes langs zwemmen. En als er een visje langs zwemt, dan hapt hij. Hopelijk krijgen we dat nog te zien. Ik had hem niet eens gezien. De chauffeur zegt opeens, oh daar ligt een krokodil. Hij ligt heel stil in het water. Wat is dat? Aan de varaan. Heel moeilijk om te zien. Hij hangt echt over de boom met zijn poten. Een beetje in chillen. This is a jungle fowl, wilde haan. Wilde haan. This is our national bird. This is an endemic. In Sri Lanka. This is a male one. Male one is very colorful. This is an Indian national bird. Indian national bird. En een wild zwijn. Ik meet je op Pumba. Weet jij dat toevallig? Zitten die normaal niet in groepen? Geen idee. Ik weet alleen dat er normaal een stokstaartje bij loopt. Ja, Dat weet ik niet. Inderdaad, waar is Timon? Mario, wat zou je nog graag willen zien vandaag? Wat hoop je echt dat we tegenkomen? Luipaarden. Luipaarden, ja. Slangen. Slangen. En jij? Een hele dikke olifant. Ja. Boven op het dak zie je een vogel. Hij heeft zijn vleugels nu gespreid. Daar is hij. Mooi hè? Indian Black Colorbird. Cool. En natuurlijk niet missen de apen. Die hebben we nu ondertussen wel al heel vaak gezien hè. Dag Jo. We zijn heel even mogen uitstappen voor een kleine plaspauze. En we zijn uitgestapt langs een hele donkere rivier. En ik zie hier ook dat hier beren kunnen zitten, de slotbeer. Ik denk niet dat ze heel groot zijn. Ik zie ze hier ook op een bordje staan. Dat is een foto van zijn hoofd. En hier is de rivier.
Eigenlijk sinds we op reis zijn, snap ik pas waar de uitdrukking vandaan komt. Je bent een brutale aap. Ik snap het helemaal. En nu zien jullie het wel beter, maar dit is onze Jeep. We zitten helemaal achterin. En bij ieder hoppeltje vliegen we eens wat tegen het plafond. Ik heb al 1 keer mijn hoofd gestoten, hè? 1 keer. Ja, het is heftig. Ja. Helemaal achterdoor zien we onze eerste olifant bij de boom. Dat is wel echt moeilijk te zien. Ik moet sowieso zeggen dat het best wel lastig is om alles op beeld te krijgen tussen de bosjes door en het gehobbel. Dan zullen we dan even gestopt. Je hebt dus 2 verschillende olifanten, de Afrikaanse olifant en de Aziatische olifant. En dit was uiteraard de Aziatische olifant. Die zijn wat kleiner. En een verschil dat je ook kan zien is omdat ze kleinere oren hebben dan de Afrikaans. En die we zojuist hebben gezien, dat was een mannetje, omdat het vrouwtje altijd met de kleine rondloopt. Daar komt hij. Dit is weer de Mongool. Hebben jullie die al eens een keer gezien? Ik nog niet. En heb je hier slangen al gezien? Nee, Het is lastig, hè? het lijkt steeds zo, maar er zijn het rare takken. Ja. We zijn echt hard aan het zoeken naar de luipaard. Ik heb hem helemaal niet gevonden. Het is echt super moeilijk. Maar ja, dat is natuurlijk wel een verschil. Veel vlinders. Maar wat ik in ieder geval wil zeggen, dat is natuurlijk wel het verschil tussen een gewoon dierenpark. Dat vleugelt even een vlinder op. Oh! Oh, wacht, dat doe ik even met de andere kant. Nou, take 3. Wat ik wil zeggen, dat is natuurlijk wel een verschil tussen een nationaal park, een grote wildernis, of een dierenpark. Een dierenpark kun je gewoon de bochtjes volgen en dan zeggen ze daar is een luipaard. Hier moet je hem echt zelf zoeken. Wat eigenlijk ook wel veel leuker is en spannender natuurlijk, omdat ze hier echt in het wild leven. Die vlinder net, of dat was dan een kleine vogel, die was een vlinder op het eten. Ja, ik pak de normale camera en op het moment dat ik hem aan wil zetten, vlieg je natuurlijk weg. Dus ik heb er niet erop staan. Helaas. Dat is Bambi. Net naast de boom zie je een buffalo, maar heel ver weg zie je een olifant. Het zal een heel klein stipje zijn. Dat is wel een wat groter als wat we net zagen. Heel lastig te zien. We zitten weer in de auto, terugweg naar de dal. We hebben eventjes bij een supermarktje een ontbijtje kunnen scoren. Of ja, een ontbijt, een appel en een banaan. Een brood hebben ze niet helaas. Maar het is nu 10:30, toen kwam het park uit. Dus we hebben ongeveer een 5 uur zoiets hebben we daar in het park rondgereden. Het is een hele lange dag, we zijn echt kapot moe. Nu nog 2 uurtjes naar het hotel rijden.
Zo, we liggen lekker in bed. We hebben een paar uurtjes geslapen, of in ieder geval ik heb eventjes een paar uurtjes geslapen. En verder hebben we nog wel in de video's gewerkt, daar zijn we ook mee bezig. Zoals je kunt zien, video's. En nu zijn we even aan het bijkomen, want we hebben een lekkere pizza besteld. En gewoon naar bed, hè. Ja, Kan echt gewoon. lekker. Ergens, deze hebben we gisteren ook gegeten, maar hij was zo lekker dat we hem gewoon opnieuw hebben besteld. Nou, morgen vertrekken we in ieder geval vanuit Elle. We hebben ook een beetje de planning omgegooid. Eigenlijk zouden we dus naar Jala gaan en daar blijven. Om dan verder door te gaan reizen via het zuiden. Maar we kregen een berichtje dat 2 vrienden van ons, Jimmy en Devani, die komen naar Sri Lanka op vakantie. Onze vakanties hier in Sri Lanka die kruisen een beetje. En zij gaan naar een plaatsje net onder Colombo, Kalutara. En daar gaan we morgen heen. Dus hebben we nog 1 dag samen met hun. Kunnen we een leuke dag ervan gaan maken. En daarna kunnen wij langzaam onze weg richting Colombo terug gaan reizen. En dat we daarna naar Vietnam gaan. Maar goed, dat komt later. Voor nu, dat was deze video. Vergeet niet te liken en te abonneren. En tot de volgende video. Doei!